Hey, hoi. En wat leuk dat je hem was, jongen. Even een kwarte weeromblik. We zijn bij Usmerna. Ze had een dij vrij en dus nemen we het er even van. We gaan met z'n treien even voort. Nou, de zware koffie. Nou, we wachten op Merna, want de speeltjes zijn klaar. Het wordt spelletjesavond op een luxe camping. Het is inderdaad, het is sneeuwnieuwen. Spelletjesavond. Ik ben gek op spelletjes. Ja, net echt mijn hobby. Van de manje meid we een relax day. We bezieken je Vallon Pondark en hing je wat bij het zwembad om. De dag te worden, ze maar daar het zwembad bij. Nou, wij gaan zitten en dan maak je dus klaar voor het optreden van uw Merna jong. Ja, wat zingen. Dus we gaan even. Uw laatste dag, Jerk. En wij genieten nog even. Genieten jij maar eens mee? We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes. Non, c'était pas assez fort, Loïc. Non, on va la refaire, attention. Ok, on va crier encore plus fort, on doit reculer jusqu'à l'écran, ok. Attention. 3, 2, 1. Oh là là, c'est super, c'est parti. And louder. Maybe Mirna, can you translate to say what we have to do to call Jelito en Jelita in Dutch? We gaan zo meteen allemaal zitten en dan gaan we heel rustig, heel zachtjes beginnen en dan zeggen we Jelito, Jelita. En dan gaan we allemaal steeds luider en op het einde gaan we springen en dan hopen we dat Jelito en Jelita vanavond gaan komen, ja? Dan kunnen we allemaal op de foto met Jelito en Jelita. Ja, dus we gaan zo meteen heel rustig beginnen en dan gaan we steeds luider. Nou, de kinderdisco wie het voorprogramma. Nou meid dus klaar voor het echte optreden. De bedoeling is dat ze dus alle periodes zien litten. In dit geval is het van 1920 tot 1949. En zo wordt het terug tot onheden. De show wordt afwisseld met optredens van deze kunstenaar. Je kent haar vast nog wel uit de vorige vlog, maar toen hebben we even maar haar kennis maken. Oh, wow. Applaus. We maken even een stapje naar de zontige jaren. Deze jaren kennen we alle jaar wel. ABBA.
Ik zie hem de hele show besparen, maar ik kan wel vertellen, super trots op mijn dochter. Ou pas avant la tête d'Anaïs. Okay, the next person come from Holland. He is Dutch. C'est notre animatrice hollandaise. She is a little kid. Make some noise for Mirna! Faites du bruit pour Mirna! Thank you so much, Mirna. Et enfin, je vais finir les présentations avec celui qui nous fait répéter. En dan is het alweer Tiesje. We zijn met ons laatste vakantieweken bezig en gaan afscheid nemen van ons Mirna. Nou, we rijden op een prachtige route en gaan richting het noorden, hè? Want we zijn dus onderwijs naar huis. Ons Mirna, die zullen we over een paar dagen weer. Dan pikken we haar op in Amsterdam. Ze reizigt namelijk met de Flixbus vanuit Frankrijk naar Amsterdam toe. Maar zij moet eerst nog een paar dagen werken en wij gaan nog een paar dagen op vakantie. Het waar is het gelukkig volle beter. We rieden een tocht van ongeveer 175 kilometer. En we gaan op naar Saint-Laurent-de-Pont. Zat je hem wel zeggen, leidt het krek boven Grenoble. Het is maar goed dat we naar riem zitten. Je kan wel duizelig worden van al die bochtjes. Hier komen we te Lonen. Een simpele gemeentecamping onder een riviertje. Alleen we zijn natuurlijk weer precies in het skoft. Nou, die gaan natuurlijk pauze. Dat is altijd zo. En hoe laat is het? Kwartier voor 1. ...24 graden. Bergjes. Zonnetje. Helemaal perfect. Zit je nog lang net vol? Zit je nog lang net vol? Nee, als je zit er wat later je 10 nou, dus... Ja. Maar dit ligt wel een lekkere, rustige camping. Mooi hè, die bergen op de achtergrond. Ja, we staan natuurlijk in de uitrenners van de Alpen. Ja, alle trein gaat er weer hier, dan net de dag je komt. Nou, maar wees maar wat eten. Naar de oos. Omdat we thuis zitten te wachten, kunnen we natuurlijk de camping beleven hoor. En dan is even zien wat een mooi plakje is. Waar weet, kunnen we daar staan? Ik ga op zoek naar plakje 43. Zien dat die vrij is. Nou, helaas. Daar zit de tentie dus. Maar dit is ook een mooi plakje. 36. 36, dat is een mooi plakje. Die boot naar is in ieder geval bezet. 36 had ik nog wat zingen. Dus dat maar op om. Keer ik voor het langboordje. Zo niet even de mond.
Allemaal netjes zo. En zonder muntjes. Dus please do not waste water. Nou, dat zullen we nou zo mee mogelijk doen. Keurig. De rest. Dus ja, we twaan. Dus we moeten dus een uren vermijden. Nou, meestal ben je er wel iets verder. Maar ik ben Frans, hè. Dat is alles een tijd. Ja. Als dat mogelijk is, dan doen we die. So we are here, we set pitch number 36. And here's the code of the gate to come with your van and the code for the Wi-Fi. Ah, nice. Super. Super. Ja. Ja, merci. You are Robin? Ja. D'accord. Merci. Robin, au revoir. Merci. Ik geloof dat we erop maaien. En we staan op nummer 37. Nou, we kunnen de stoeltjes weer inpakken. En dan kunnen we aan de camping oprijden. Ik had de garage achter zo inricht dat alles er precies in past. Het moet wel op mijn manier, hè. Want het komt al correct. Zo, klaar. We zullen deze vakantiebuffel eens even de camping oprijden. Ja, ik ken haar inletten, maar de politie moet ook met mij vooruit. Nou, hetzelfde stukje maar weer. En dan op naar nummer 36. Uw parkeerprocedure, die gaat eruit en die dirigeert mij naar achteren. En dat gaat steeds beter, moet ik zeggen. Vooral mij Hoi, en vooral aan mijn kant. dank u. Nou, prima plakje toch? We pakken aan de fiets nemen en we zorgen hier even het stadje. En de omgeving wat. En dit is een mooie tjerken. Daar rieden we aan, ik neem een bedel. ...150 meter omheen.
dan kom je weer op een plakje. Dat is een houtdrogerij. Mooi. Ongeveer 15 foto's van schapen, dus zo ver ze wat tussen zetten. Wat mooi is, zo'n oud karren, komt nooit zo'n plak af. Ja, maar er zit ook nog zo'n soort, wat is dat? Zo denk ik niet in de groen, maar... Oh ja. Dakje, nee. En door. Hard hellen op de laatste streekjes. We eerst even een shoppen. Nee, dit is een rare domper. Zijn geen discs. Nou, we gaan hem verder met shoppen, dus we hebben nog een aanstaan beetje knauwske werd. Water. Een tas vol. Nou, een stukje knauwske erop. Mooi tjerkje. Nou, ik ben weer waarom. Lekker rustig. Mijn buurvrouw die zit op die doet oefening op haar blokfluit. En dat ze dat nog heel goed kan. Mwah. Zet even een rustpauze nu. Maar klaar, we staan weer mooi plakje. Onder een rivier. Net als ze de hele jongen opent. Het is nu 20 voor zijn. Het is normaal dus rustuurtje natuurlijk, hè? Maar een natje en een droogje. Nou Claire, wie wacht zijn we nog hoe lang het wordt? Nou, dat had gelukkig net al te lang door. Hey, we sluiten hier de vlog weer af. Het is weer, we zitten weer op 20 minuten. Dus we zullen hem de volgende keer weer. Doorgaans neem de toem kom heen. En zet dat beltje, jongen. Word even een abonnee, ik blijf het zezen. En dan zullen we je volgende week, want dan ben we weer op pad. We gaan op pad, Mike is knaus. Wat is
is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu spitst je erop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. Een keer op paard, mij is knaus. Wat is het mooi dat je met allen